Hallo, vandaag is de 14e maart. Het is buiten zeer koud. Wel, niet zeer koud, maar het stormt buiten. Ik dacht dat vandaag weer een tijd een beetje refried beans maken. Gisteren had ik Schaublin gekriegt. Ik had niet geweten wat het moest. En ik had vergeten te zeggen wat het voor Schaublin werd. Dat zijn zo'n, waar je door kijken kan. Dat zijn Pinto Schaublin. We noemen ze Pintos. Pinto. Dat wordt zeg maar abgewassen en dat wordt wie gaan, die leggen vielleicht zwarte, grüne, witte, rode oder Fleischfarbe, dan krijg je in zo'n store. En ik had nog gisteren weet ik deze een heimatpulver maken, dat is zo met tomato geschmack. Ik heb dit zijn, dus heb nog een andere soort, ik had niet iets anders dan dit broken, maar dat is zo met tomatoes, wanneer dit Schaublin kijken. Maar van nu wil je weer niet broken, ik wil het bloß klar maken, ik had het gisteren vergeten te zeggen, op die video. En dan hier heb ik een glasje Schaublin, wat ik gisteren had eingekehrt. En ik wil nog zeggen, ik doe er nog een teen chestnut maken, oder garlic. En den großen Schaublin doe gisteren, als die gleichen dat, als die dan niet. Maar dan hier heb ik nog een beetje broodvat, dat is zo'n schweinsmalt, wat ik heb even gehouden van de gruiven uitgedrukt, dat je kan Schmaltbrocken van Spark uitbroden, bacon. Ergens wat van smalt, maar ik leg het beste schweinsmalt, dat heeft een beetje bittertje smaak, maar einer darf je dat niet zo ganz schmal krijgen, dan is een klein beetje voor die refried beans. En dan werden we even aan dat. En dan hier hebben we een hete pan. En dan denk ik door een klein beetje broodvat nemen, maar zeer weinig. Eens je dan een grote morgen schmal te maken, maar ik doe niet. Hij maakt alles met moed. Eens je gelijk vielleicht dat smaakt, hij waar een grote morgen schmal te maken, maar ik doe bloß niet zoveel dat de pan een beetje schmutzig wordt. Ik heb hier een grote gustende pan. En dan wil we dat hier een klein beetje dern worden. Dat is een beetje schruiversmalt nog bij ons. En dan wat ik dan doe ik de Schaublin doen neer. Zo is dat. Ja, en dan doen we de zeerzaag bruden. Zeerzaag. Ja. En dan wat we dan doen is, ik heb hier een held aan een lepel en ik ga die andere gereedschap door te maken. Maar dan is dit nemen en die een beetje fijn draken. En dan die zaag laten een beetje simmeren. Wat die fijn zijn. En wanneer het te dreig wordt, dan zal wel echt een klein beetje water bij eten. En dan, ja, bloos ik tijd nemen, die laten hem leeg, 4 door een klein beetje. Bloos simmeren. Zageltjes fijn draken. En dan, wanneer die fijn gedraakt zijn, fijn, en die hier na een stukje gesimmerd hebben, vielleicht een stuk 10, 15 minuten. Dan wil ik weten wat ik erop doe. Ik weet, er zijn vele soorten wegen waar je kan refried beans maken. Maar dit is wat ik dat doe, dat is rein einfach, ik brauche niet zo zeer veel schmalt. Die Schaublin hadden je al schmalt te maken, als ik die mijn sippelen gisteren broeden. Als ik die Schaublin kijken. Zo, dit is wat het nu laat. Die gaan een zeer smaken klei krijgen. En ja, nu worden hier bloos maar een beetje simmeren. Vielleicht een klein beetje meer water bij eten. En dan vandoor weer. Wel hallo, nu hebben we onze schieverij met refried beans. Je gaat vielleicht zijn, du hast geen scher bij, weil ik had die schoopjes door bezien, dat na een corn chips. En dan heb ik dort nog een meeltortillas, weer dat ligt. En ik heb door frischen kaas even gestrekt en een klein beetje rijven sippelend leg ik. En dan heb ik hier nog een beetje Italian sausage, een beetje brood en doorbij. En dan moet je de Mexican food moet je allemaal dan nog een beetje Mexicanische kook zijn. En hier hebben we nog allerlei de peperschoten. Zo nog een is een Mexican restaurant en dan kunnen we met een schleif erschapen, zoveel zijn wil. Dat zijn jalapeno peperschoten met sippelen en zo iets wat. En ja, ik geloof dat zijn we uit te eten. En mir zit het einfach een schijn smaken en dat riecht maar als schijn.
Naja, wir sind dankbar für diese schöne Mahlzeit. Und dann legt es auch rein Tomaten. Das sind refried beans. Ich glaube, das ist nu morgens 4 10 da, 10 über 10. Das ist Mittag oder Frühstück, das ist dann wel. Ich lege Schaublin erst in die Zeit. Und hier haben wir die Schaubjes, wo ich later von rede. Und dann der bloß ist das. Oh, dann noch so einen schönen mexikanischen Koch dabei. Und diese Würstchen, die kann ich gleich dort auch bloß uploaden mit dem Schaubje. Und dann das ist die selbstgemerkte Tortillas, was ich heute gemerkt. Die braucht dann auch bloß zum das dort abschraben. Oh, merkt ihn da auch. Und die kann dort nach gjebrudene Riestau haben. Alles was. Bologna, Hotdogs. Schmeckt alles rein. Ich da doch nicht so schrecklich viel Fahrt macht, dass ich schon sehe. Eins gedown, das ist auch gut. Aber ich sage so starken Fahrt. Ich würde mir grünen, wenn meine Feit mal zu sein kriege. Aber anyway, Blutschein schmecken. Ganz schön allbeste.